Zo, nou dat ben je er. Prachtig. Bij de woerboer in Nijlanden. Zo, let's go. Achter deze door vindt de streekmarktplak. Hierachter zijn al je kraampjes met al je lokale producten. Die zijn hartstikke lekker en ik zit aan het proeven. Geweldig. Nou, goeiedag even. Cezio Wiast of Wast? Ik zei zo wast, maar het mag ik wast. De horen van, ik kan dat niet uitspreken. Nee, dat mag ik. Zeker mag dat. Hoe kan je dat niet uitspreken? Nee, nou ja, ik kom uit de Noorderregio wel. Daar is het wast. En voor mij in de Waalden is het wast. Wust. Wiast. Wast. Nou, Wiast. Ja, wast. Ja. Wiast. Wast. Ja, nou. Wiast. Ja, nou, zit er ook maar heen. Dat is wel beter heen. Ja. Nee, maar inderdaad, ik maak zelf wast inderdaad. Ja, allerlei verschillende soorten inderdaad. Ja. Kun je er zelf nog van afblijven? Ja, dat slaagt wel aardig. Hè. Op een gegeven moment, ik ben natuurlijk altijd wel even pril als het goed is. Ja, maar op een gegeven moment, als je een paar handen hebt, dan is het ook klaar. Hè. Dan, zeker. Ja. Dat ziet er goed uit. Hè? Wat is nou jouw beste wiast? Wiast of wast? Ja. Nou, over smaak valt niet te twisten, zeggen ze altijd. He, dus ik heb verschillende soorten wast ik mooi. Ik vind zelf de droege wast gewoon maar kroetnagel het lekkerst. Maar ook maar mijn vrouw op de bank zit, die heeft dat lekkerst, die wil maar knoflook en peper. Dus Jij hier een wiast-schisma? Ja. Nou, het komt op zich heel mooi uit. Dat bedoel van ik ons wast houden. Dus het elk zijn eigen. He. Dan, Jouw aanzek op de wiast? Ja, dat denk ik al even, ja. Even 4 van €1 of zo. Dat even iets. Dan keep je jouw jassen op deze merk. Ben je nog betere jassen dan ergens anders? Oh, ik weet niet, het is meer dat het wat biologisch is, zeg maar. Daar gaat het mij wat meer om, zeg maar. Dat andere, dat weet je altijd niet. Dat vind je wel belangrijk dat het biologisch is? Ja, dat vind ik wel belangrijk, ja. Is dat voor jou ook een reden om je naar deze merk te komen? Ja, nou ja, wij komen hier graag, want het is allemaal lokaal geproduceerd spul. En je hebt contact met de meesten nou, dus dat is hartstikke mooi. Dat vind je wel belangrijk? Ja, dat vind ik verschrikkelijk belangrijk. Ik ga in de supermarkt kijk altijd naar de kassa en het zelf scannen, want dat kan ik wel, maar nee, contact met de meesten. Hè? Als je het over meerskip hebt, dan betekent dat je elkaar in de eigen zien kunnen. Hè? En dat kun je met een scannet, met mijn sensor. Nou, wij hebben hier delicatessenziekjes. Maak je dit zelf. En wij gaan eigenlijk echt waarom naar hoe het vroeger eigenlijk weer. Toen de malken nog in de malkelders verzuvelen waren, toen er nog geen kolerij weer. Dit is voor de echte fijnproever? Voor de fijnproevers, ja, zeker. Voor een proever, denk ik. Je moet er bij het friste beginnen. Nou, dat lichtste het ziekje en dat is eigenlijk wel deze. Zie je net in het paard zien. Oh ja. Hoe oud is het dan of hoe fris? Dit is een vast geguided zies van een week oud ongeveer. Kijk, hoe zijn de moelen? Geen ron of zo? Nee. Kijk, hoe zo? De kwast is van houtas, die hebben we daarmee opgeschilderd. Sorry? De kwast is donker, die hebben we opgeschilderd met houtas. Vroeger gebruikten ze dat als conserveermeel. En jullie daar is het heel decoratief. Smaakvol, lekker hè? Nou, bedankt. Pak gewoon een stukje tinken. Ja. Want dit is, wat deed je met die? Dit is een rik of zo? Wat is dit? Ja, dit is de borstfilet van de gommes en die hebben rikken. Het is wel lekker, maar in die zin wel wat stevige smaak. Misschien steviger dan, nou ja, als een hen of zo. Nou, maar ik eerlijk zeggen, ik ga een dry 2026, dus ik drink het hier net. Nou, jongens, ook wel in een keertje, en Jacob en Bram. Ja, dat mag ik. Neem je mij nog eens lekker, jongen, even lekker op de bank. Dan ga ik voor Jan even lekker hier. Ja. Van Sjoerd, hè? Doe het Sjoerd of net? Ik ben Sjoerd, ja. Wat is een Sjen? Sjoerd. Kruisje van me. Nou ja, dat is heel fantastisch. Ik heb mijn promo nu. Ga je lekker het season? Ja, uiteraard. Het kan alleen maar lekker zijn, hè? Rauwmelks, biologisch, van jerseys. Want je nou rauw melk, ken het wel voor zwangere vrouwen? Nou, ze zeggen van niet, maar ik ben zelf zwanger geweest. En als je gewoon een stevige belegen tot oude kaas hebt, kan niks geen kwaad. Nee hoor. En er is een drieling uit voortgekomen, dus nou, hè? Nou, dat maakt misschien juist net niet. Nee, misschien is dat ook de waarschuwing, hè? Net de volle ervan niet, want dan komen we er volle bij de bij. Maak ik dan wel een stukje jong belegen van jou, hè? Zeker. Zie je, het ziet er ook mooi uit, hè? Nou, Alsjeblieft. nou best nog. Zo, Geniet ervan. dat ik heel in, hè? Ja, ballen, heren. Oeh, lekker. Ziet er goed uit, die ballen, hè? Misschien. Nou, goeie, hè? Hey. Wat voor KPO hier, hè?
Mag ik in het Fries vertellen, in het Nederlands antwoorden? Ja. Deze broden en nog wat lekkers. Gewoon kleine hapjes, croissantjes, krentenbolletjes en zo. Zeg je deze of desem? Deze. Ik ken En hem- geen zuurdeze, hè? Het is dubbelop. Oh ja? Ja, gewoon deze. Je mag geen zuurdesem zeggen. Nee, mag van mij niet. Wat een boos? Nee, maar ik geef ook workshops. Hè? En dan als we beginnen, dan zeg ik nee, het is deze. Zuurdeze is dubbelop. Zo. Deze is al zuur. Ja, het is zuur zeg je dan. Dat klopt niet. Nee, dat klopt niet. Nee. Ik volg je op Facebook. Oh ja? Dat vind ik echt hilarisch. Oh, wat leuk die heren. Heb je nog verkocht? Jazeker. Wij verkeerpen bloemen en aanverwanten. Baltjes in deze tiert, dus in deze tiert van het hier. Focussen we ze echt op het variër. Nou, best nog. Dierentank. Wie zal even nog een shotmaatje? Nee, mij. Hé jongen, ja, we hebben het net. Nou, dat is fantastisch. Best nog, dank u wel. Leuk. En wij volgen natuurlijk weer verder naar mij. Ja, nee, super. Nou, ik neem het mee. Ik zal zien wat hij in de hand horen Ik kan. denk dat mijn zoon jaloers wordt. Dus die is helemaal fan. Maar ja, die woont met mij, dus wat een pech. Ja, maar Memorable. helaas. Volgende keer zoek een tral in mij nemen, want... Ja, dit slaat nergens op. Ik ren hier als een soort van, ja, dit slaat nergens op dit. Jongens, jongen. Nou, hey. Dierentank in mijn aan deze video. Ik haal alles binnen. Hey, ik ga al in de hoer staan. En dan hoe 12 weken kan je blijkbaar wegrennen. Dus, moet zien. Geweldig. Ik ben dus met Eduard op die markt. En dan heb ik dit bier gekregen. Maar ja, Eduard drinkt er meer natuurlijk. Ja, even proeven. Oh. Oh nee. Oh nee. Oh, Bam! Ik moet eens een doekje pakken. Oh, machtig. Het bloed ik maar komen. Het blijft maar komen. Oh nee. Shit. Nou, ik schenk hem gewoon in. Jongen, dit komt als... Ik ga heel weinig verstand van bier, dus misschien doe ik het verkeerd, ja? Nou, ik vind hem echt wel lekker eigenlijk. Ik vind het echt best wel een lekker biertje. Nou, ruikt ook lekker. Ja. Ja, Ja, ik vind hem echt mooi joh. Ik hou helemaal niet van bier, maar dit is wel lekker. Deze is echt lekker. Nou Sjoerd, achter het just lekker biertje. Lekker man, ik ga hem lekker opdrinken. Geweldig.